Dit is de K-route, maar deze week. Twee jonge theatermakers, opgegroeid in Friesland, binnen de neffens zelfs wel kleer voor. Mooi zal het wezen, harde debuutshow. En grappig binnen ze zeker, maar kennen ze een hele jonge het publiek vermaaien? Wat denken ze zelf? Wietse Sterk is grafisch vormjouwer en ontwerpt een soort posters voor artiesten en festivals. Werk van hem wordt op dit stuit ook exposeerd in het Tattoo Museum van Amsterdam. En de leesclub van de K-route heeft het boek Het leven van een oor van Jetske Bilkert in het licht houden. Wat vinden ze ervan? En is het misschien om te rieden om als Sinterklaas cadeau te vregen? Ik heb hier een poster en die is van twee leuke jongens. Tim Hammer en Wiebe Kaspers. En die beide mannen die vormen het muzikale theaterduo Hammer en Kaspers. Ze zijn jong, ze zitten vol met humor, ze hebben ambities, dus ik zou zeggen, ze laten die mannen maar stappen. En morgen dan staan ze in de Louter Harmonie met haar theaterdebuut, meneer Winter. Ik denk dat ik een gedreven persoon ben en soms bevlogen kan zijn als ik iets echt mooi vind en dan ook mensen daarvan kan overtuigen. En daar zit ook meteen... Ik spiegel mezelf denk ik wel graag aan mijn vader en daar kan ik het een beetje zien van een afstandje. Dat soms, misschien praat ik ook soms te veel of ben ik ook iemand die zich kan blind staren op iets. Ik denk wel heel erg down to earth of zo. Maar ik ben helemaal net. Dus ik ben wel... ik denk heel veel na en ik fantaseer op zich wel vol. Maar tegelijk heb ik zoiets van, nou ja, als er een probleem is, dat is het probleem. Er zijn meerdere oplossingen, welke kiezen we en klaar. Ik luister steeds naar lijken, ik dans met doden mee. Oude liedjes, autopsie van kadavers op cd. Op die broek van lijken is waar ik wil gaan staan. Karkassen knarsen stuk, maar ik kom bovenaan. Nou, we zijn hier in Arnhem in een loods. De loods van... Het voormalig meegebouw. Het is eigenlijk een garage. En daar hebben we de instrumenten staan en daar repeteren wij deze week onze vaststelling. Wij zijn nu rond boven de 20. Maar als je in interviews volgens mij nooit zit hoe oud is best. Maar ja? Ja, volgens mij is het zo. Oh. Dus wij hebben, in de vaststelling kom ik, is bouwd op problemen die je hebben in deze leeftijd, 4 jaar lang. Nou ja, voor volwassenen, er zit heel veel verschillende genres muziek in. Ja? Ja. Het is een lang antwoord vind ik, maar volgens mij is toch het belangrijkste, het gaat over vriendschap en over ambitie en over iets willen bereiken in je leven. Het is ook, en dat wil iedereen, toch? Er zit vol hele herkenbare dingen in, ja. Ja. Een stem zegt... Hallo. Nee, meneer. Meneer, zegt de stem. Meneer, kent u misschien de weg? En ik kijk en ik zie de mooiste vrouw die ik ooit gezien heb. Jij bent de liefde van mijn leven. Ik laat jou nooit meer laat me nou even! Ja, als 4 maanden elkaar together werken, dan is het onvermijdelijk op een punt komen dat ze even met elkaar praten moest. Nou ja, dat hebben we wel vaak gedaan. Met Mysteris is maar als duo altijd naar elkaar daar heel iepen in wijzen.
Nee, dat is heel belangrijk bij Wachterkamer. Hij staat een beetje als een zoutzaak zijn baspartijtjes te poepen. Het is ook jouw voorstelling, ja? Hé, zet maar neer, man. Het is ook jouw voorstelling. Ja, je moet gewoon meegaan met wat er gebeurt. Heel goed naar me Nee, jij moet zelf Dan moet jij eens heel goed naar me luisteren. Je luisteren. moet zelf heel goed luisteren. Auw! We hebben het geschreven vanuit eigen ervaringen en vanuit onze liedjes die we in de afgelopen jaren gemaakt hebben. En veel samen in een hutje opgesloten gezeten en maar praten. En daar, En de voorstelling gaat dus eigenlijk, ik hoor 2 personages. De personages Tim Hammer en Wiebe Kaspers. Dit is Tim. Tim Hammer. Tim is 22 jaar en geboren uit een Franse moeder. En Tim is een twijfelaar. Nou ja, twijfelaar. Tim oefent het levensgenieten, maar wordt daarin geremd door zijn twijfel. Het is eigenlijk meer de angst voor keuzes maken. En ik ben Wiebe. Ik zou je ook toch voorstellen? Wiebe Kaspers, 21 jaar en geboren uit een Friese moeder. En ik ben een verwachter, vooral op het liefdesvlak. Wiebe wil dus graag in het moment Jij stelt leven. Florian voor. Die is er toch niet? Wiebe wil dus graag in het moment leven, maar wordt daarin geremd door zijn verwachtingen met vrouwen. Ja, En samen zijn wij dus Hammer en Kasper. maar gaan we Florian dan niet die is voorstellen? het toch niet? We zijn allebei in Ljouwert opgegroeid, in de buurt van Ljouwert opgegroeid. Ik dus in Jorwert en Tim in Ljouwert. En Tim en ik hebben beide op de middelbare school zitten. Dus ja, wij komen wel een beetje uit die wereld. Precies. We hebben natuurlijk echt die samenwerking waarmee we nu in Arnhem staan, die is begonnen in Friesland. Zonder Leeuwarden, zonder Jorwert en de jeugdtheaterschool en alle bandjes waar we ooit in speelden, was dit er niet geweest, zeg maar. Het is, We hebben vaak zeg maar, als er even inspiratie nodig was, of aan het begin van een nieuw seizoen, hebben we de auto gepakt en ben we door Friesland skeuren gaan. Zo zijn we ook in Stavoren beland een zomer om daar te schrijven en dan liedjes voor de visboer maken. Door de Bleker. Ja. We mogen dus eindelijk in de harmonie met onze eigen voorstelling staan. Dat is wel echt te gek. Ik heb er echt enorm veel zin in, want beide hebben we al wel vaker daar in de harmonie mogen spelen ooit eens. Maar nu is het echt ons eigen ding. We zijn even weg geweest uit Friesland en we komen nou terug. En nou kan iedereen het eindelijk een keer zien. Et parfois le soir c'est la tempête, alors là elle est folle, alors là elle est bête, elle frappe son amant, elle noie les enfants, elle fuit l'ouragan. Et puis elle regrette. Wietse Sterk van jou het Gouden Hond. Als het nou om King Kong Records gaat, Stravelte of een man als Danny Panadero. Als zij de vrouw wat in hebben willen, dan maakt hij de posters. Op deze tijd had ik een tentoonstelling van 7 drukken in het Tattoo Museum van Henk Schiefmacher in Amsterdam. Daar wordt Talma die bellen hem op, maak een afspraak en volgens mij zullen ik even in Amsterdam ta. Ik ben Wietse Sterk. Ik ben grafisch ontwerper en illustrator. Ik ben zo'n 30. Ik kom eigenlijk oorspronkelijk uit Snits. Ik heb een heel skoft in Grains winnen. Ik had de kunstacademie die in Minerva. En daarna wat omzwervingen qua baantjes en al die dingen. En op een gegeven moment het heft in eigen handen om eigenlijk voor mezelf te kunnen maken wat ik graag wil maken. In mijn handschrift, in mijn stijl, in mijn wereld, in mijn dingen die ik mooi vind. Ja, wat is dat? Een combinatie van 3 ankerpunten, zoals ik het zelf altijd neem. Dat ben ik eigenlijk later pas achterkomen. Het is een samensmelting van strips, tatoeages en muziek. Dat zijn eigenlijk de 3 dingen in mijn leven die me altijd fascineerd hebben. Ik ging naar concerten en toen ik heel liet wie wil ik al heel graag een tatoeage hebben. En ik hier al heel gauw stripboeken. En ja, dat wie eigenlijk een beetje de dingen werd ik zelf eigenlijk een protte uitkoer helje of zo. Qua fantasie en qua beleving en qua gevoel. En daar wil ik graag iets mee doen.
Een van de trouwe Stravelte-fans is de 33-jarige Wietse Sterk Utljouwert. Hij helpt de band met het ontwerpen van merchandise en neemt daarmee het stokje oer van Tattoo Rinto die het eerder het artwork voor de band verzorgen. Het shirt voor Stravelte voor de reunies is maar. En wat ik als eerste DNA is eigenlijk het oude logo van Stravelte hak eigenlijk een beetje restyled in iets moderne jaskestuts, maar wel de kliko met de eegjes erin. Het is altijd zeg maar, vrij stevig, vrij duidelijk. Het zijn vaak clichés. Het zijn dingen uit de tattoo-cultuur, uit de stripcultuur, uit de muziekhoek. En ja, dat werden eigenlijk dat hele duidelijke dingen. En daar hoor ik eigenlijk wel van. Wat ik op zich een heel mooi project vond om zeg maar, voor uitnodigen te worden. Dat was het Frieske Kerstproject. En waarbij alle bands en muzikanten op uitnodiging oerzettingen of in ieder geval interpretaties in het Fries maken hebben van nummers van Johnny Cash. En omdat ik zelf aardig in de muziek van Johnny Cash me aardig in vind ik prachtig, wie dit natuurlijk het ultieme opdracht om een echte dubbel LP zeg maar, te illustreren en vorm te gaan. Dit was zeg maar de showman Johnny Cash. Dit was eigenlijk het trieste. En aan de binnenkant als de hoes hier op een klapje is eigenlijk dat het zijn zonde door nightingt. Dus je zit er letterlijk opsluiten. Ik weet van zoende en het zwakke vlees. Ik houd mijn eigen hier aan onderwijs. Ik ben altijd wacht voor nummer 666. Ik neem voor die de smelle waai. Via het Jailbreak Festival Aroende Simmer kwam Wietse in contact met Henk Schiefmacher, de man van het Tattoo Museum in Amsterdam. Maar dat stond deze week net niet mooi. Schiefmacher vroeg Wietse of hij ook een affiche van dat museum ontwerpen kon. Toen ik dat maken had, toen vroeg Henk of ik bij hem of in het Tattoo Museum wil komen om te exposeren tijdens de museumnacht en nog een maand ten is maar. Dus dat wie eventjes weer even schrikken. Ja. Maar ja, schrikken, maar daar best wel blij mee, denk ik. Ja, ik ben heel wies mij, tuurlijk. Alleen wissel voor mij, ik bedoel, ik exposeer wel eens vaker. Alleen dit weer een beetje de Champions League qua exposeren voor mij. Dit is voor mij het mooiste plak om te hingen met mijn werk. Ik denk dat dat plak, een van de plakken is waar mijn werk het beste tot zijn rug komt, omdat mensen in dezelfde beeldcultuur zitten. Dus de dingen komen uit de tattoos, uit de strip en uit de muziek. En de mensen die ter omrennen en naar het Tattoo Museum komen, hebben daar ik een raakvlak mee. Hoe kom je daar net? Sterk spul wou ik het eigenlijk eerst noemen. Nee, ik ben er ontzettend blij mee. Het is hier, het is ook een heleboel aandacht voor. Dus we gaan nog een keer in de komende tijd nog wel op een andere manier iets uitpakken hier mee. En ja, wat ik daarvan vind, dat mogen duidelijk zijn. Ik bedoel, wij zijn een vak wat ons van veel symboliek bedient. En die symboliek die sleept meneer Sterk mee in zijn werk in. Dus vandaar dat er een connectie is met dit gebeuren. Er zit ook een beetje een connectie in met een soort van werelden die wij bedienen. De Mexicaanse Chicano-invloeden, er zitten hot rod-invloeden in. Er zitten wat zeemans-invloeden in. Het gaat over blues en over muziek. Dus dat past hier uitstekend. The Devil's Blood. Deze expositie omslaat dik 50 zeefdrukken van benamen concertposters die het Wietse maken van het Grijnse poppodium Vera. Dat wij die cd-presentatie wilden doen op 11/11. Ja, ik wil eigenlijk een soort verhaal vertellen in mijn affiches. Wat slacht op een anekdote over de band. Wat gaat door een nummer of over een songtekst. Maar dan mijn interpretatie daarvan. En daar maak ik een soort verhaaltje bij in mijn holle. Daar maak ik een soort beeld bij. En dat zeefdruk ik. En dat is dan voor mij mijn manier om uiting te gaan en mensen uit te nodigen voor dat concert. Dan loopt deze expositie tot 1 december. Zullen jullie na 1 december ook contact blijven houden? Nou, ik wil nog wel een keer iets anders doen. Ik zou het ook nog wel eens wat groter willen zien misschien een keer. Of daar gaan we nog wel over praten met z'n tweeën. Nou is net alleen nog deze expositie iets wat er nog gewoon komt. Even iets oors wat er nog gewoon zit te komen vandaag of net? Er is iemand die wil een boek uitbrengen. Die brengt boeken uit op het gebied van tatoeëerders, kunstenaars. Ja, mensen die het mooie dingen maken. En die had mij benaderen of ik dat leuk zou vinden. En dat vind ik prachtig. Dus daar zullen we binnenkort daar hoe lezen. En dan komt er misschien wel een Wietse Sterk boek uit.
De expositie van Wietse Sterk is moon en oermoon nog te zien in het Tattoo Museum in Amsterdam. En als je twijfelt over de afstand, dan nog even dit. Zo vier is het net. Als je door de afsluiting is, dan ben je er gauw mee oorloeren. Ja? Het zit vlakbij Artis, is makkelijk te vinden. Van het station makkelijk te berennen. Dus ik zou zeggen, je bent van harte welkom. Kom gewoon del en ja, word je hier nog hingjes en dan kent nog correct heen. Sinterklaas Jong komt weer met rassenschreden op je sta. En ik weet niet hoe het met hem zit, maar ik vind het altijd weer hartstikke dreig om dan maar weer een cadeautje van mezelf voor een oor te bedenken. Nou, als je me daar nou ook leest van hebben, dan is het misschien een idee om even naar de volgende reportage te zien. Want de K-Route Leesclub is ik weer actief. Dit is het boek dat de Leesclub de Aroene dagen op haar nachtkostje lezen hier. Het Libben van een oor van Jetske Bilker. Jetske Bilker schreeuwt zo'n 81. Romans, verhalenbundels, docht vertaalwerk en is literair recensent. In 2004 schreeuwde zij het Frieske Boekenweekgeschenk. Het Libben van een oor is de tweede roman van Bilker. Een roman over legers en de weerhiet. De menings van uw lezers verschillen nogal. Nou, ik vond het wel een mooi boek. Ik vond het een echt vrouwelijk boek. Een beetje vrouwelijk gejeuzel. Ik had het idee dat het een boek is voor mannen en vrouwen. Ja, ik vond het wel een dreig boek. Ik heb wel steeds het gevoel van hoe gaat het eindigen met deze mensen. Dus in die zin houdt het me wel bezig. Je kon het net aan de kant lezen van het boeit me net. Ik wil wel weten hoe het ouder. Het Libben van een oor verhelt over een stel dat hij jou het wennet. Johan en Matsje. Johan schreeuwt aan een proefschrift dat een misslagje vol. En dat hij op een dag de operasjongeres Jonsje Dauma moet het, besluit hij een biografie over haar te schreeuwen. En die kar die had een protte invloed op zowel zijn leven als dat van Matsje, zijn vriendinnen. Nou, de relatie eigenlijk wel. En dat ze er net over, nou ja, ze gaan beide een eigen gang, ze hebben beide een eigen dingen. Matsje werkt het heel hard, Johan die werkt het op zijn manier ik heel hard. Maar er komt hem niks uit ham. En ze denken heel veel over Noor, maar ze praten er net over. Ja, en dan gaat dat dus mis. Het is een vrij korte tijd waar het in verteld wordt, maar het had wel een heel soort invloed. Meestal zit in een bepaalde tijd van hun leven en daar wordt een bepaalde kar in maken. En die kar die wordt beïnvloeden, vaak door een oor. Ja, toen komt je en daar wraksel je mee en dan ga je weer een andere kant uit. En ja, zorg om je heen, dat gebeurt bijna overal en iedereen. Ze gelijk. Het is een boek dat over een heel soort dingen gaat, maar het beginthema, mijn basisthema, dat we kun je een oor kennen leren. Nou, dat is heel moeilijk. Kun je een oor kennen leren als je zijn diepste gedachten kennen. Toen dacht ik, nou ja, diepste gedachten, dat is dan een dagboek. Nou, dan had je de vraag van, schreeuwt iemand zijn diepste gedachten in een dagboek? Ben je eerlijk in een dagboek? Nou, dat komt ik alle jaar naar voren. Dus dan denk je eerst, gonen, geen mobieltjes. En dan ben je wel dingen, dan denk je, oké. En toen lees ik op een gegeven moment dat het uit jongetje aan jongen het verhaal kwam. Dus dan kan je het al wel plaatsen. Maar waarom dat is, dat ben ik wel benijd naar. Nou ja, heel praktisch. Ik ben er 10 jaar mee begonnen. En als je dan geen mobiels hebt, dan kan dat al nog. Maar als je wel mobiels hebt, dan bel je gewoon even een Matsie. Nou, hier is even een komletter. Dus op een gegeven moment hellen de tijd mij in, mij het schreeuwen. En dan kun je net meer alles omzetten, want dan wie het zo'n oud boek worden. Het eerste deel wordt schreeuwen uit de eigen van Johan. Ze vertelt waar hij mee bezig is. Hij maakt een proefschrift over een Frieske schroever, Boorte de Vries. Er zijn al verhaaltjes van hoe het mensen bijna langs leven. En Matsje is dus de vrouw van Johan. En op een gegeven moment, het volgende deel, dan wordt uit haar eigen beschreven. En dat vond ik wel heel sterk aan het boek. Dat je dan van 2 mensen de ideeën krijgt over het boek. En ja, wat ze denken over de oor en wat de oor ook doet en hoe die het bedoelt, dat het er dus misgaat in een relatie.
Nou, Jetske Bilker had er voor keers nog een heel soort verhaal op te nemen in haar boek dan. Ze kent het alles uitdiepje dan. Boven dat schroeit ze vrij seppend. Even dit, even dat, kwarte haatstikken dan. En die dingen die net al die boppen komen, binnen aan het einde nou het al je lieke belangrijk dan. Maar het zwaart er wel voor dat het nou dan wat een brei wordt van verhalen. Dat vind ik het moeilijke eigenlijk aan het hele boek. Dat ik denk van, ja, wij worden nou eigenlijk beschreven. Ze heeft zoveel verschillende levens die zij beschreeuwt. Als je zegt naar Louis Couperus, Dostojevski, dat is natuurlijk maar 100 jaar, maar dan ging je zo mee met al die verschillende levens. En dan zit je gewoon lekker een boek te lezen en dan verleer je erin. En eigenlijk wie het mijn bedoeling om, ja, ik wil me net vergelijken met Couperus of Dostojevski, maar om zo'n soort boek te schrijven. Het leven van een oor, ja. Ik weet eigenlijk net dat dit wat het leven van een oor is. Misschien is dit ook wat het leven van Jetske Bilker zelfs. Ik denk dat er een heel soort dingen in vaak komen die ze zelfs ik wil bij een hand had. Een soort plakken komt erin voor, wat ze gewennen had, wat ze werken had, wat ze haar opleiding die je had ik dan. En ja, misschien wil Jetske Bilker middels terug dit boek ik wil haar zelf wat kennen leren. Had er gelijk? Nee, absoluut niet. Nee. Ik had natuurlijk wel inderdaad die plakken, Deventer, Koeik, Grains ken ik en dat is Ljout ken ik. Ik wil dit keer een boek heel goed situeren. Zeg van, daar is het. Het leven van mezelf is heel veel zoals het leven van Matje en Johan. En natuurlijk zat Johan en Matje naar de werkelijkheid zeggen. Ik zeg net heel oors naar de dingen. Dat kind haast niet oors. Het is al dezelfde wereld daar we naar zeggen. Dus het binnen vooral mijn observaties, alleen verschillend uitlijn. Hij lei de handen achter in de nekken, keerde de hollen naar de zinnen, vielde de warmte op zijn wangen en voorhollen en dacht, ik zou gelukkig wezen kunnen, en liet de loeden oer hem heen komen. De band van de Bolje-Wattenboeten, die in een televisieuitsturing naai zaten jaren, ze beneemden en waren al eerst mijn vreemde namen, dat er nog nooit van jet hier. Die in een Sita en hij zoks ek, jet die iets in dimter? Ja, rauwheid, koer hem heugen. Maar dat dienen ze net zo vaak. Mem houden er net van als er Sita mij een lasso om mijn nek en naar hem taaloek. Meestal baten ze heite memke onder het waskrek, dat mem een lekker oer hinne hong hier. Dit wie de kaartroute voor deze week. Na je week dan heb ik denk ik wel een leuke uitsturing, want dan hebben we in elk geval een reportage uit Spanje, Asturias. Want daar zullen heel dag mooi van aan Lied Internationaal. We zullen naar de Nederlandse braasbandkampioenschappen en Tseert Nauta. Hij wie een van de founding fathers van Die Gooien. Er zit er nou net bij, maar die heeft nou wel een eigen theatershow, Rijk en Beroemd. Dat na je week. Bedankt voor het zien. En dan.